In Cambuur wie de betere ploeg op het sportcomplex Wetsmaat van IJsselmeervogels in Spakenburg. Want terwaard de wedstrijd spelen. Dit is de eerste mogelijkheid voor de Ljouters. Komt van Schils, maar die wordt goed pakt door de keeper Tijmen Nijhuis. Maar dit is een mooie paas van Mathieu op Nigel Roberta. En tussen twee man in weet hij in de 26e minuut de vastsprong van Cambuur op het boer te krijgen. Verslaan terug de vastsprong van Cambuur. Hier maar een prachtige actie van Roberta tussen twee man in de lange hoeken. Keeper is verslaan. Vastsprong van Cambuur. En dan ben we amper een minuut later als deze paas komt van Rosheuvel op Calon. Calon met de prima voorzet. Ja, en dit is een echte Barto inkomen en verlengen koppen in de lange hoeken. En daarmee pakt Cambuur binnen 2 minuten de 2-0 vastsprong. En eigenlijk de wedstrijd in de knip. Een prachtig doelpunt van Martijn Barto. Maar dan in de tweede helft zakt het eventjes wat voort bij Cambuur. Is hier het hele liedse tikje van Mathieu. De actie van de keeper eigenlijk niks aan de hoorn. Maar de skiertje of er jouw geel on Cummins. En een penalty aan FC Utrecht. Maar als je goed joggen, dan zie je dat er eigenlijk helemaal niks van de hoorn is. Toch is het Venema die zei: dank u wel. Ik benut die penalty en dan is het 2-1. Zou het dan nog een wedstrijd worden? Nee, want Cambuur doet het uitermate professioneel. Want hier komt de 3-1. En die is dan, ja, prachtig. In zijn debuut, Cincinnati Club van Rosheuvel. Mooi schot, keeper kanslees. En daarmee 3-1 vastsprong van Cambuur. En dat wordt ik de eindstand van deze wedstrijd. Het is een prachtig schot van Rosheuvel in de lange hoeken. En hij fleurt zijn debuut keurig op. Mooie 3-1 overwinning van Cambuur op Jong FC Utrecht. Als je van hoe volle we controle in totaliteit over de wedstrijd hier. 2 fantastische goals. Hè. In 1 minuut scoren we 2 keer met Nijssel en met Martijn Barto. Ik denk misschien wel een van de allerbeste helden die ik dit seizoen heb. Martijn Barto, hoe moeten we deze wedstrijd duiden? Professioneel uitspelen, 3 punten in de pocket en wegwezen? Jij geeft altijd goede antwoorden, hè? Jij stelt geen vragen. Ja, nou, dat klopt wel aardig inderdaad. Ja. Als je echt kritisch bent, dan denk ik dat je het verder had moeten uitbouwen. Aan de andere kant moet je gewoon tevreden zijn met een goede 3-1 overwinning. We kregen veel ruimte om goed te voetballen, dat hebben we ook gedaan. Wat ik zeg, het is zonde dat je niet verder uitloopt, maar 3-1 overwinning is prima en nu op naar dinsdag.